Staan Stellingwerf Cup. Of sorry, ik ben heel weer de war. Dus er gaan we standaard. Dan komt er ook helemaal door. Standaardklasse natuurlijk. Een mooi gevecht was er zo net. En dat zal net nu ook weer zo zijn. En weg zijn we. Gewoon die staat mooie foto's te maken daar. In een prachtig mooi uitzicht. 2 Martens en Reis aan de leiding. Maar wat zitten weer dicht bij elkaar. Ja, het komt allemaal goed door die bochtlijn. Kijk eens even. Het gaat hartstikke goed. 44 Martens uit Reis aan de leiding. Dan zie ik het Friese vlag aankomen, dan in de buitenbocht. Even kijken, dat is nummer 815, voor nummer 5. Sjoukje de Jong voor Wesley Bijker uit Oosterwolde. Beetje een tijdwedstrijd hier voor Wesley, maar er gaan toch al kleine steekjes vallen lijkt het daar. Oké, het zal allemaal wel. Auto op je kaart. Godverdorie. Waar staat Mem? Vorige maand nummer 44 aan de leiding. 432. En de stad is Peter Dekker uit Tek. 555. Riemstra uit Heerenveen was er natuurlijk heel goed bij. En dan is het een heel druk deelnemersveld. Met 818, die heeft daar nog geen zicht meer. Heel jammer. Ja, dat is niet goed best. Trouwens. 432. 555, 554, 815, 5, 846, 101, Aalsten van de Weijen, de Harkema, 295. Die puntjes zijn ook nog zeker belangrijk hoor. Frank van Veen is boven gaan. Laatste ronde. Peter Dekker, uit Tuk, gevallen door 555, 554, 815, 5, 846 en 101. 295. Frank van Veen is overgaan. En hij probeert nog te finishen natuurlijk, Heel slim van die 220. Er is nog een puntje kan scoren. Kom op! Ja, Wesley. Hij zegt Wesley, hij zegt niet Wesley. Altijd. Nou, het net is dan.